Ik ben Bob Jonge, ik ben 18 jaar oud. Ik ben leerling binnenvaartschipper in Rotterdam. Maar ik woon gelukkig wel al mijn hele leven hier in Venlo. Ja, je moet de eerste schroef eraf zetten. Ja. Ik ben als klein jongetje hier bij de waterscouting gekomen. En zodoende ben ik al heel wat jaartjes in de weer met water en de Maas. En op die manier ben ik ook uitgekomen bij het beroep binnenvaartschipper. Ik heb het altijd al machtig gevonden, het water. En nu hopelijk snel als beroep. Dit is misschien wel een beetje, lijkt een beetje een warboel. Maar dit is 24 volt. Ja. En corrigeren. We staan nu op de Villamosa van Marco. Die is al heel lang lid bij ons bij de waterschuiting. En het is een passagiersschip en hier mag ik vaker helpen en oefenen. Ja, zet hem even vrij. Even vrijzetten, deze. Het verliefd zijn op het water, dat is moeilijk te beschrijven. Je hebt gewoon van die momenten, en dan voornamelijk in de zomer als het lekker weer is. En je bent met je beste maten op het water. Dan heb je gewoon soms het gevoel van, ja, ik wil niks anders. Dit is het. Het is echt heel moeilijk te beschrijven. Het gevoel van vrijheid. De Maas is toch wel mijn favoriete stukje water. Hier vaar ik wel echt sinds ik klein ben. Ik kom dan met de opleiding steeds op andere vaarwateren, maar dan stiekem heb ik wel vaker gedacht van ja, maar dit is niet de Maas. De Maas is ook heel mooi omdat het is een uiterwaarde, je hebt altijd wat te kijken, je komt langs mooie plekjes. Nou, ik wens iedere Limburger toe om eens wat meer naar de Maas te kijken, om bijvoorbeeld te kijken wat de Maas voor jou nog meer te bieden heeft. Voor mij biedt die plezier, biedt die binnenkort hopelijk werk en heel veel vrijheid en geluk.